Pull it up, selector. Hé, daar ben ik. Ah, goeie, daar ben ik. Praatpeal, ik Frysk. Kom je uit de water of kom je van de klaai? En hoe lang maar ik terug in je man met zijn vrouw? Maar ik skeer zo kwak. Beetje roeg aan mijn kop. Nou, dat is hartstikke leuk. Ik wil even iedereen bedanken. Ja, en het is echt heel fijn om vriendinnen te zijn geweest dit jaar. Ik ga optreden naar Harmonie, ik heb hartstikke zin in. Met mijn koorgroep, en dit is Yvonne. En die komt hoop ik kijken en zo van die ook. En we wensen jullie allemaal, maar dat ken ik niet. We wensen jullie allemaal een hele fijne kerst. You Mary, gentlemen, let nothing you dismay. For Jesus Christ our Savior was born upon this day to save us all from Satan's power when we were gone astray. Oh, tidings of comfort and joy, comfort and joy. Oh, tidings of comfort and joy.